Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met 2 aanhoudingen voor poging tot moord in garage. Curaçaose politie heeft gisteren bekendgemaakt dat er 2 mannen zijn opgepakt in verband met de schietpartij op 5 april. Op die dag werd een man neergeschoten die aan het werk was in een bandenzaak aan de Goosieweg. Hiervoor werd afgelopen dinsdag in Soeax een 29-jarige man aangehouden. En gisteren rond het middaguur een 41-jarige man op de Ontarioweg. Beiden zijn geboren op Curaçao en worden verdacht van betrokkenheid bij de poging tot moord. En volgens de Extra gaat het om een zaak waarbij jaloezie een rol speelt. Jaloezie moet ik zeggen. En zou er al eerder een apparatuur op de auto van het slachtoffer zijn gezet om te zien waar hij was. Het is een ingewikkelde zaak. Het slachtoffer zelf ligt nog in het ziekenhuis in kritieke toestand. Maar de politie heeft dus nu in ieder geval al 2 mannen aangehouden. Gevaarlijke situatie binnenstad. Dat is een video die we vanochtend binnengekregen. Bij de Herenstraat had een passant gemerkt dat er stukken steen naar beneden vielen. En die kwamen op straat terecht. Dat is natuurlijk een zorgwekkende situatie. Het had op iemands hoofd kunnen vallen. Maar ook is het morgen Koningsdag in de binnenstad in Punan Otrabanda. En dan zijn de straten daar waarschijnlijk extreem druk. Extra ontving aanvullende informatie dat de politie ter plaatse is gekomen om de situatie op te nemen. Strenge controles tijdens Koningsdag. Sowieso zal er gecontroleerd worden tijdens Koningsdag. Er zal politie op straat zijn. Maar ook het multidisciplinaire team van het ministerie van Economische Ontwikkeling is aanwezig. Zo heeft Ronnie Cornelis gezegd. Er zal naar ongeveer 300 stands worden gecontroleerd. Een deel daarvan in ieder geval. Om te kijken dat alle ondernemers die spullen verkopen ook daarvoor de juiste vergunningen hebben. Ook zal worden gekeken of de prijs van de producten duidelijk worden aangegeven. Uitspraken van Baudet niet onderschatten, dat zegt parlementariër Sheldry Ossepa. Vorige week zei de Nederlandse politicus Thierry Baudet dat er onderzoek moest worden gedaan naar een plan om de Caribische eilanden van het Koninkrijk weer echt van ons, van Nederland, zo zei hij, te maken. En hij dacht erover om honderdduizenden mensen daar te sturen, onder meer gepensioneerden, en wilde weer de oude tijden van het koloniale systeem herleven. En volgens Sheldry Ossepa moeten we daar niet zomaar de schouders over ophalen. Dat doen sommige mensen, andere mensen die nemen wel stelling tegen de uitspraken. Maar autonomie is iets wat je moet voor vechten. Dat moet je niet zomaar te grabbel gaan gooien. Dus als iemand zegt dat hij zomaar bij jou binnen kan komen en doen wat hij of zij wil doen, dan moet je daartegen in het geweer stellen, aldus Ossepa. Politie rolt plantage op. We hebben beelden van verschillende auto's, verschillende pick-ups en busjes met allemaal spullen die erop lijken dat er een marihuana-plantage is opgerold. Dat gebeurde in een woning in Krakeel in Bandabau. De gerechtelijke inval vond vanochtend vroeg plaats en er zijn verschillende goederen in beslag genomen, waaronder dus die marihuana-plantage. Op de beelden ziet u deze spullen naar het politiebureau in Rio Canario gebracht worden en er wordt nog verder onderzoek in deze zaak gedaan. Prijs benzine daalt een beetje. Dat hebben we te horen gekregen van de Regulatory Authority of Curaçao. Die heeft een maandelijks persbericht. En gisteren werd aangegeven dat benzine zo'n 3 cent goedkoper wordt vanaf de 29e. Diesel minder dan 1 cent. En daar staat tegenover dat water en elektriciteit een beetje stijgt. En dat gebeurt vanaf donderdag 1 mei. Het zijn kleine verschillen, maar elk beetje is meegenomen. Vlaggen vandaag en morgen half stok. Dat heeft de regering van Curaçao bekendgemaakt. Die heeft bepaald dat op alle overheidsorganisaties en instellingen op vandaag en morgen de Curaçaose vlag half stok wordt gehangen. Dat geldt van zonsopgang tot 6 uur 's middags en dat doet de regering volgens eigen zeggen uit dankbaarheid en respect voor het leven en werk van Paus Franciscus. Zoals bekend overleed hij op 21 april en hij wordt morgen 26 april begraven in de basiliek van Santa Maria Maggiore in Rome. Franciscus was leider van de katholieke kerk vanaf 13 maart 2013 tot aan zijn overlijden.
En vrijdag 24 april wordt er om 12:30 middags in de kathedraal van Pieter Maai op Curaçao een heilige rouwdienst gehouden. Die toegankelijk is voor alle gelovigen ter ere van ter nadachtenis aan de paus. We gaan even over naar een break. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht. Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender. Tauro. De minister van Economische Zaken van Nederland, Dirk Beljaerts, was 2 dagen op Curaçao en dan heeft hij een druk programma achter de rug. We spraken hem gisteren bij het Parasasso Hotel en vroegen hem naar zijn bezoek aan Curaçao. Minister Beljaerts, 2 dagen bezoek aan Curaçao. U heeft een heel druk programma volgens mij, maar de focus ligt op het ondernemerschap. Waarvoor heeft u daarvoor gekozen? Nou ja, omdat dat is wat ons bindt. Hè. Met mijn portefeuille economische zaken kijken we natuurlijk ook buiten de landsgrenzen. Om te kijken hoe we daar elkaar kunnen helpen. Dat we samen kunnen werken. En de band is natuurlijk al heel lang heel warm. En ik heb Curaçao al lang geleden in mijn hart gesloten. Dus wat dat betreft was het mooi om ook met de aanleiding van die BMKB-regeling die we nu open gaan stellen na de zomer. Dat we daar nu echt mooie concrete stappen aan het zetten zijn. Daar wilde ik zo met u over hebben, maar die ondernemers. U heeft met veel ondernemers gesproken. Wat is zeg maar nou de overkoepelende ervaring die u heeft met de ondernemers hier zo? Nou ja, wat ik voornamelijk terugkrijg is een enorme drive om het samen te doen. Dus samen met elkaar, met de overheid, maar ook met elkaar ondernemers onderling. Om ook heel goed voor Curaçao te zorgen en voor hun mensen te zorgen. Dat proef je aan alles terug. En ook veel opportunities, dus veel kansen over, ook onder andere op toerisme, wat er allemaal nog aan zit te komen aan ontwikkelingen. Dus je proeft wel echt veel energie en ambitie. Wat bij ondernemers hoort natuurlijk. Ja, die MKB-regeling, leg even heel kort uit wat dat inhoudt. Nou, dat is een regeling waar je als ondernemer, MKB-ondernemer, krediet kan krijgen bij de kredietverstrekkers. Dat kan een credit zijn, dat kan een van de banken zijn, waar wij als Nederland borg staan. Wat maakt dat je wat makkelijker als ondernemer een krediet kan krijgen. Omdat we ook in Nederland en ook hier in Curaçao horen dat banken niet altijd heel happig zijn om kredieten te verstrekken. En wij halen een deel van die zorg halen wij weg, nemen we voor onze rekening. Zodat zoveel mogelijk ondernemers juist wel die financiering krijgen om hun eigen bedrijf te starten of om door te groeien. Is dat risicovol voor Nederland of niet? Nou, het is een regeling die we ook in Nederland hebben, dus die we nu ook voor de landen hebben opengesteld. En ergens na de zomer, in september ongeveer, dan is die echt beschikbaar. En het is een mooie manier om ondernemerschap te stimuleren. En dat doe ik natuurlijk ook in Nederland, maar dat doe ik ook met veel plezier voor de landen. Goed zo. Een andere vraag, de vliegtax. Ik heb daar laatst met staatssecretaris van Koninkrijksrelaties over gehad. Die verwees naar u. Ik zag u in de Tweede Kamer weer verwezen naar de staatssecretaris. Die vliegtax geldt ook voor het Caribisch deel van het Koninkrijk. In Frankrijk zeggen ze dat geldt niet voor onze overzeese gebieden. Kan de Nederlandse regering duidelijkheid geven daarover?
Nou ga ik een andere naam noemen, maar de minister van Infrastructuur en Waterstaat, minister Madlena, die is daar druk mee bezig. En uiteraard hebben we het daarover, want we zien ook de belangen die daarmee gemoeid zijn. Alleen we zitten nog niet in de besluitvorming, dus we moeten nog heel even wachten op de uitkomst. Maar u begrijpt de angst hier zo op de eilanden, want nou, de situatie in Amerika kan ervoor zorgen dat er minder Amerikaanse toeristen komen. Als er nou dadelijk ook minder Nederlandse toeristen komen met die vliegtax, dan zou dat nadelig zijn. En heel veel mensen vragen zich hier af, waarom kan het niet sneller bekend worden gemaakt? Dat snap ik. Nou, het is een zorgvuldig proces en daar is gewoon een termijn voor. Maar de zorgen die zijn echt goed overgekomen en ook de Curaçaose gevolmachtigde minister is heel duidelijk geweest in welke effect het zou kunnen hebben en uiteraard nemen we dat mee. En ik denk dat bij Correnden het ook wel genoemd is. Ook uiteraard, zeker. zeker. Beljaerts was 3 jaar geleden ook al door ons geïnterviewd voor Excelsionaal. Toen was hij nog directeur van de Koninklijke Horeca Nederland. En de beelden die u zag van het bezoek aan het hotel, die zijn van nu.nl. En dan, we hebben het al even gehad over Koningsdag. Er gaat veel gebeuren in Otrabanda en daarover maakten we de volgende reportage. We zijn in Otrabanda en dat is altijd de moeite waard. En zaterdag tijdens Koningsdag is het helemaal leuk om hier te komen, want dan is er een grote activiteit in de Brede Straat met markten, met activiteiten. Leuk om naartoe te gaan, leuk om Koningsdag te vieren, maar wat precies gaat gebeuren, daarover spreken we met Danielle de Wind van Amor per Otrabanda en Joanne Evers van winkeliersvereniging SKO. Danielle, we zijn hier nu in Otrabanda. Eigenlijk een gewone dag zoals altijd, maar zaterdag gaat het er heel anders uitzien, hè? Ja, zeker. We hebben aanstaande zaterdag, hebben het hele dag door, ochtend, avond, hebben we een mooie bingo staat in Otrabanda. Ja. Dus lekker gezelligheid, leuke markt, maar ook DJ's, activiteiten voor jong en oud. Dus van alles, eten, drinken, shoppen. Gezellig. En dat is allemaal in het kader van Koningsdag, dat is aanstaande zaterdag. Maar het is voor de eerste keer dat er op zo'n grote manier iets georganiseerd wordt. Ja, klopt. Ik ben dus namens de Amor per Otrabanda en ons doel is om meer leven in te blazen in Otrabanda. En we doen diverse activiteiten het hele jaar door. Maar nu met name met Koningsdag denken we van het kan niet alleen maar aan de overkant zijn, het kan ook aan deze kant zijn. Ja. Dus en ook meer leven in te blazen in Otrabanda. Het is een hartstikke mooie locatie met heel veel rijkdom aan cultuur en heel veel gezellige mensen, leuke mensen. Dus waarom niet om er wat moois van te maken. En je zegt het is vanaf 's ochtends tot en met 's avonds, dus de hele dag kunnen mensen langskomen. Juist, ja, het begint vanaf 8 uur in de ochtend voor de diehards. En je hebt ook diverse markten natuurlijk in Otrabanda. Dus je hebt Coraalanden, Renaissance, Rifford, dus die hebben ook allemaal gezelligheid, aantrekkingskracht. Ja. En wij sluiten daarbij aan en wij gaan dus vanaf 8 uur in de ochtend tot 10 uur 's avonds. Maar ook als het langer doorgaat met de gezelligheid, gaat het ook lekker door. Horeca, allemaal is geïnformeerd en erop ingestemd. Dus iedereen gaat lekker groots uitpakken. Voor het hele gezin? Ja, hele gezin. De kleintjes, de oudjes, iedereen. Iedereen en ertussenin. Hartstikke mooi, dankjewel. Ja, dank je. Joanne, aanstaande zaterdag gebeurt er hier in Otrabanda een mooie bijeenkomst. Mensen kunnen de hele dag in Otrabanda langskomen, samenwerken met Amor per Otrabanda. Wat is de rol van SKO daarin? Nou, normaal dit is onze we zijn bezig meer dan 35 jaar met vieren van Koningsdag in Otrabanda. Ja. Dus dit jaar hebben we gekozen om samen met Amor per Otrabanda te doen. En dit jaar wordt het een groot feest hier. Goed zo. Ja. Iedereen is uitgenodigd, de hele bevolking van Curaçao kan komen? De hele bevolking is uitgenodigd, families, iedereen is welkom in Otrabanda. Leuk. Ja. Je zegt 35 jaar lang wordt er gewerkt aan Otrabanda en het positieve imago van Otrabanda, meer dan 35 jaar. Hoe staat het nu met Otrabanda? Nou, Otrabanda is echt aan het bloeien. Ja. Ik denk iedereen ziet het ook. We zijn heel erg bezig met nieuwe dingen te doen in Otrabanda en voor Otrabanda ook. Ja. Ook voor winkeliers, cultuur, onze mensen zelf die hier in Otrabanda wonen. Dus we zijn bezig om met dingen te organiseren. Ja. Dus het gaat iets mooi worden. Otrabanda gaat echt mooi bloeien. Dan gaan we nog naar internationaal nieuws. Want de Venezolaanse procureur zegt dat de president Bukele van El Salvador zich schuldig maakt aan mensenhandel met gedeporteerden. De procureur-generaal van Venezuela, Tarek William Saab, zei gisteren in een interview met persbureau AFP dat de president van El Salvador zich schuldig maakt aan mensenhandel door geld te vragen om Venezolaanse migranten die door Amerika zijn gedeporteerd gevangen te houden.
Hij doet aan vuile handel, aldus de procureur-generaal. En hij voegde daaraan toe dat de internationale rechtspraak op een gegeven moment tegen Bukele in actie zal komen in deze zaak. Het gaat om 225 Venezolanen, die zijn door Amerika uitgezet en opgesloten in El Salvador. En nu heeft de president gezegd dat hij die wil ruilen tegen politieke gevangenen in Venezuela. Daar is in Venezuela fel op gereageerd. Familieleden willen gewoon de mensen vrij hebben. Geen gevangenenruil. Er zijn termen als mensensmokkel en dergelijke gevallen. En men wil onvoorwaardelijke vrijlating van de Venezolanen. En in Venezuela wordt ontkend dat het gaat om mensen die te maken hebben met bendegeweld in Amerika. We houden het voor u in de gaten, maar wensen u eerst een heel prettig weekend. Tot maandag, het allerbeste. Tot ziens. Dag.